lieve Sint. En is dit hier een heel braaf kind? Ja, dat is een heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. En is dit hier niet Zwarte Piet? Ja, dat is een Zwarte Piet. En is zij ook een deugeniet? Ja, hij is een deugeniet, Zwarte Piet, heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. En is dit hier een heel dik boek? Ja, dat is een heel dik boek. En brengt de Piet ons ook een koek? Ja, die brengt ook een koek, heel dik boek. Deugeniet, Zwarte Piet, heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. En komt de Sint niet met de boot? Ja, Sint komt met de boot. En is zijn mijter ook niet rood? Ja, zijn meter is ook rood, met de boot. Ook een koek, heel dik boek. Deugeniet, Zwarte Piet, heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. En klimt de Piet ook op het dak? Ja, de Piet klimt op het dak. En draagt hij ook een zware zak? Ja, hij draagt een zware zak op het dak. Is ook rood met de boot. Ook een koek, heel dik boek. Deugeniet, Zwarte Piet, heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. En rijdt de Sint wel op een paard? Ja, de Sint rijdt op een paard. En heeft hij ook een lange baard? Ja, hij heeft een lange baard op het paard. Zware zak op het dak. Is ook rood met de boot. Ook een koek, heel dik boek. Deugeniet, Zwarte Piet, heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. En is dit hier geen grote raad? Ja, dit is een grote raad. En danst de Piet niet als een aap. Ja, de Piet danst als een aap. Grote raad, lange baard, op het paard. Zware zak, op het dak. Is ook rood, met de boot. Ook een koek, heel dik boek. Deugeniet, Zwarte Piet, heel braaf kind, lieve Sint. Ja, wij vieren feest vandaag. Ja, wij vieren feest vandaag. En is dit... En is dit geen mooie tekening? Ja! En dan zo? Hij heeft uw tekening eventjes gebruikt. Ja, ik wou niet dat je gebruikt was Sinterklaas. Dat is niet een mijn. Wie is Maarten? Oei, hij Dat heeft nummer is 6 waar. geschreven. Of 6 jaar. Dat bedoelt hij, is 6 jaar. Is het is niet jouw nummer. Wel een mooie tekening. Ja, hè? Ja, hè? Mogen de kindjes van de één er ook nog eens bij komen? Ah, dat was heel mooi.